Dan even voor de thuisluisteraars en kijkers. De uitslag nog van nummer 10. De stap een 6, de draf een 7, de galop een 6,5, houding en balans een 7, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls een 7,5, een totale score van 73,5. Dan gaan we nu naar nummer 2. En dat is Jenna Wietske van de Pelé met Sibren Minkema. En we gaan nu naar nummer 2, Jenna Wietske van de Pelé met Sibren Minkema. Sibren, als je zover bent, mag je starten. Succes!
We hebben gekeken naar nummer 2 en hebben iets van de poelen met Sibra Minkema. De paard was echt vandaag wat zoekerig, vonden we hem in de aanleuning en in de balans. Dat zagen we eigenlijk in alle drie de gangen wel terug. De stap was wel taktmatig. Het zou wat mooier schoudervrijheid mogen tonen. Het voorbeen is wat snel weg en pakte ook wat weinig de ruimte. Dat zagen we ook in de draf. We vonden er wat snel en hoog in het bewegingsritme. En ook daarin dat zoeken naar de balans. Ook in de aanleuning, dan zakten ze er weer net iets te veel in, kwam ze weer omhoog. Dat zagen we ook in die galoppade terug. De rechtergalop vonden we beduidend beter ook dan de linkergalop. De linkergalop was ook erg zoekerig naar de balans. In de volte liet ze zich eigenlijk een beetje door de volte heen. En ook in het schakelen zagen we gewoon weinig verandering. De rechtergalop was in de sprong wel weer heel goed, ook een goede takt. Maar ook daarin zocht ze wat naar de oprichting. We zijn tot de volgende cijfers dan gekomen. De stappen 6,5, de draffer 6,5 en de galopper 6,5. Houding en balans 6,5. De souplesse een 6, schakelen 6, impuls een 7. En de totale score van 71. Dan gaan we nu verder met nummer 9. Met Siep van de Poortershoek met Age Okkema. Age, als je zover bent, mag je starten. Succes.
heeft Agen besloten het paard toch terug te trekken. Net even te weinig voorwaarts, dus goede keuze gemaakt. En op naar een volgende keer. Dan gaan we nu verder met nummer 4. Karinette Vrouwtje met Jan de Boer. Nou, Jan de Boer, als je even een rondje hebt gedraafd, mag je starten en wensen we je veel succes. Rondje draven.
We hebben gekeken naar nummer 4, Karinette Vrouwtje, met Jan de Boer. De gehele proef zou het paard wat meer gesloten mogen blijven en actiever mogen. Ze mist een beetje de impuls, de gehele proef. Dat zien we in wel de 3 gangen ook wel weer terug. De stap, het achterbeen zou wat meer onder mogen treden naar voren. Wel taktmatig, maar ja, gewoon wat meer activiteit. De draf zien we in de verruimingen wel dat ze een heel mooi zweefmoment pakt. Maar daarin is ze ook wel weer net iets te traag. Dus ze mag daarin ook weer meer actiever, meer impuls en ietsje meer gesloten blijven. In de galop, ze heeft een goede opwaartse sprong. En beide kanten, zowel links als rechtsom. Ze springt mooi de berg op, maar ook daarin missen wat te veel impuls. We hebben de volgende cijfers gegeven. De stap een 6, de draf een 6,5, galop een 7,5, houding en balans een 7, souplesse 7, schakelen 7, impulsen 6, een totale score van 74. Dan gaan we nu verder met nummer 6. Met Chiara van Doeven met Wilbert van Lente. Oh, we gaan naar nummer 7, zie ik. Sorry, we gaan naar nummer 7. Naar Sinne Anke van het Squallalene. Sorry, maar en met Aage Okkema. Dus heel veel succes.
kijken naar nummer 7, Zinnenanker van het Scoliane. met Agias. Ja, Scolene. Nou, sorry. Een paard met veel souplesse, veel lichtvoetigheid in de draf. Soms nog wat zoekerig in de aanleiding. En dan zou het neusje nog ietsje meer eruit mogen. De stap is taktmatig, maar zouden we wel meer losgelatenheid willen zien en wat meer ruimte. De draf, wat ik al zei, veel souplesse, lichtvoetigheid, mooie takt. In de galopade ook een goede opwaartse sprong met ruimte. Het lijkt een beetje alsof ze nog wat jeugdig is in de aanspanning, maar we zien echt wel de aanleg. En we zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 6, de draf een 7,5, de galop een 8, houding en balans een 7, souplesse een 7,5, schakelen 7, impuls een 7,5, totale score van 79. En dan gaan we nu verder met nummer 6. Quara van Doeven met Wilbert van Lente. Wilbert, als je dadelijk zover bent, mag je starten. Succes!
gekeken naar nummer 6, Quara van Doeven, met Wilbert van Lente. Een paard dat vrij overactief is in het achterbeen. In de stap nog wel taktmatig, maar zou ze meer over de rug, meer lichaamsgebruik mogen tonen. De draf, daarin zien we datzelfde, dat ze wat meer het gewicht op mag nemen en ook meer losgelatenheid in die bovenlijn mag laten zien. Wat meer souplesse mag tonen. In de galopade zien we dat weer terug. Het achterbeen blijft heel actief, maar de bovenlijn blijft eigenlijk daarin te strak. Dus ze heeft in de galopade net een wat te snelle bewegingsafloop, meer sprong en souplesse tonen. Dus de volgende cijfers hebben we daaraan gegeven. De stap een 6, de draf een 6,5, de galop een 6, houding en balans een 6,5, souplesse een 6, schakelen een 6, impuls een 7 en de totale score van 69. Dan gaan we nu verder. En ik wacht heel even. Met nummer 5. En dat is Mirte van Pankoeken met Aage Okkema. Succes!
We hebben gekeken naar nummer 5, Mirte van Pankoeken met Age Okkema. En de stap. In de stap zouden we misschien net ietsje meer rust en ruimte willen zien, meer losgelatenheid. Het paard is wel taktmatig. Het zou net wat meer door het lichaam mogen stappen. De draf. Het paard vertoont veel ruimte. Achterbeen treedt goed onder. En ze pakt ook wel het zweefmoment, maar daarin zouden we ook net wat meer activiteit willen zien. De galopade, een fijne, goede opwaartse sprong. Er zat iets verschil tussen rechts en links. Links was echt nog wat mooier en wat actiever. Dus we zouden daarin misschien nog wat meer lichaamsgebruik willen zien. Dan hebben we de cijfers gegeven. De stap een 6,5, de draf een 7,5, de galop een 8, houding en balans een 7,5, souplesse 7, schakelen 7,5, impulsen 7,5, totale score van 81. Dan gaan we nu naar nummer 8. En dat is met Misha van Rijdwij met Ria Hettinga. Ria, als je zover bent, veel succes.
gekeken naar nummer 8, Misha G. van het Rijdwij met Ria Hettinga. Een paard met een taktmatige stap. Vertoont ook wel lichaamsgebruik, zou nog wel wat mooier nog uit de schouder mogen komen. De draf, in de draf zou ze nog wat meer opwaarts mogen. Het achterbeen mag meer gewicht opnemen. Dat zien we ook weer terug in de verruimingen, waarin ze net even wat meer zweefmoment mag tonen. De sprong, paard maakt wel een goede sprong, maar ook daarin wat meer opwaarts en nog wat zoekerig in de balans. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 7, de draf een 6,5, de galop een 7, houding en balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen een 6, impuls een 7 en totale score van 73,5. Dan gaan we zo meteen verder met de rijproeven. En die staan gepland om 10 uur, 10:10. Dus zien we u dadelijk weer terug. Tot zo!
rijproeven. En we zien in de baan nummer 11 Bjoukje met Eline Woudstra. Eline, als je zover bent, dan mag je starten. Succes!
We hebben gekeken naar nummer 11, naar Bjokje en met Eline Woudstra. Een paard wat in zijn geheel nog wat mooier opwaarts zou mogen blijven. Soms wat hoog in het kruis blijft, maar de stap is stakmatig. En zou daarin wat meer buiging in de spronggewricht mogen tonen en wat meer ruimte dan mogen pakken. De draf, het paard heeft een mooi voorbeengebruik, blijft net iets te veel achter de kassa lopen nog, maar wel en nog wat meer berg op, maar heeft ook wel weer veer. Het gewicht goed op en maakt ze ook wel sprong. En dat zien we zowel links als rechtsom. Ze kan ze ook eigenlijk al best wel heel gesloten galopperen. Ze kan zich er goed mee redden. Dan zien we het achterbeen nog wat meer onder het lichaam. We hebben de volgende cijfers gegeven. Stap een 7, de draf een 7, galop een 7, houding een 7, souplesse een 7,5, schakelen 7,5, impuls een 7, een totale score van 78. Dan gaan we verder met nummer 12. Met Heiko van Dynamic. Met Joyce de Haan. En Joyce, als je zover bent, mag je dadelijk starten. Veel succes. Neem de tijd.
We hebben gekeken naar nummer 12, Heiko van Dynamic met Joyce de Haan. Ja, paard wat wel heel opwaarts is, maar waar we eigenlijk wat meer lengte zouden willen zien in het frame. Dus hij blijft iets te kort in de hals en daardoor blijft hij wat strak in de bovenlijn. Dus we zouden willen zien dat hij wat meer verlengt en wat meer souplesse over de bovenlijn zou laten zien. De stap is daarentegen wel taktmatig, maar daar zouden we dus ook wel weer meer ruimte, meer schoudervrijheid willen zien. De draf. Het paard zou wat meer van achteruit het gewicht op mogen nemen, zonder meer dus verlengen in het frame. Ten koste van want anders gaat dat ook weer ten koste van de souplesse. De galopade, je kan heel gecontroleerd galopperen, maar daarin willen we dus ook wel weer dat stukje souplesse zien, het stukje meer sprong willen zien en het losgelatenheid. In de overgangen zien we dan ook dat hij wat te veel afremt op de voorhand en het gewicht weinig opneemt op het achterbeen. Dus probeer daar nog wat meer aan te werken. We hebben de volgende cijfers dan ook gegeven. De stap een 7, de draf een 6,5, de galop een 6,5, houding en balans een 6,5, souplesse een 6, schakelen een 6, impuls een 7, een totale score van 72. Dan gaan we nu verder naar nummer 14. Duel van Veeltschicht met Tane Visser. Tane, als je zover bent, mag je starten. Veel succes.
E arbeidsstap en tussen E en K ook een arbeidsdrang. A, X, A, grote volte, op de volte tussen X en A, arbeidshoofd levensaanspreker. Tussen X en A, half leeg. B, E, B, grote volte, op de volte tussen E en B, enkele sprongen verruimen. E en B, enkele sprongen verruimen. Tussen M en C ook een draf. M en C ook een draf. E, D, E, grote volte, op de volte, paard de hals laten strekken. Tussen E en K teugel aanmaken. E en K teugel maken. Tussen K en A ook een arbeidsstap. Tussen K en A ook een stap. F, X wenden. F, X wenden. Tussen X en B, half houden je voeten. Zicht met Tane Visser. Paard is in de stap, taktmatig, maar zou ze nog wat losser in de bovenlijn mogen en meer ruimte mogen pakken. De draf, daarin mag het achterbeen net wat meer gewicht opnemen. Is ze nog net te hoog in het bewegingsritme. Mist ook wat kracht van achteruit. We zien dat dan ook terug in de verruimingen. Dan valt ze eigenlijk een beetje door de wending heen. Wil je verruimen, dan verlies je eigenlijk de regelmaat en balans. De galop, in de galop maakt ze wel sprong. Maar daar zou ze ook wat meer lichaamsgebruik mogen tonen en wat meer opwaarts mogen blijven galopperen. De stap krijgt een 7, de draf een 6,5, de galop een 6,5, de houding en balans een 7, souplesse een 6,5, het schakelen een 6,5 en de impuls een 7 en de totale score van 74. Dit was alweer de laatste combinatie. En we willen iedereen bedanken voor de deelname en natuurlijk de locatie. Tot de volgende keer.